zitten. Heel goed. Ook voor onze gasten, als jullie een plekje zoeken alvast. Tim, stuur onze gasten ook hier naartoe. Daniel, zoek een plekje. Dan weten waar je bent. Hè? Dat is beter dan daar achterin. Ik weet niet, je kunt een plekje wel even zien. Ja, jongens, komen die hier een plekje zoeken? Ja, we gaan even in midden. Die tafel gebruiken we niet. Die tafel gebruiken we niet. Dus zoek maar even een mooi plekje. Ja. Ja, mensen aan de bar, zouden jullie hier naartoe willen komen? Kijk, daar zijn nog 2 mensen, is hier een plek, gezellig. Jan Willem, Polier, weg bij die bar. Hebben respect voor de sprekers, Kedel ook, kom erbij. Je weet het. We vullen deze tafels op. Het is mooi voor de mensen die hier vanavond gaan praten, vertellen, optreden. Dus zoek je plekje. Kijk, het ziet er wel weer beter uit. We gaan over 1 minuutje beginnen. Wees gerust, we hebben nog nooit minder dan 22.000 mensen gekeken. Dus ga even naar Facebook, naar IPNUP. Ga ons even liken, dan kan je ook je stream gaan delen met je vrienden. Ja, er is nog plek aan tafels, een beetje inschuiven. En als we straks beginnen, we zijn niet een stijf programma hier, dus je kan gewoon naar de bar lopen, drinken halen, ze komen ook langs misschien wel. En ik weet dat het niet heel erg hiphop is, maar Studioland is heel erg warm. Dus je mag je jas uitdoen. Dat mag echt. Want het wordt warm. Ja, goedenavond allemaal. Welkom bij IPNUP Live Transform dit keer. Mooi dat jullie allemaal kijken op de stream. Ik zou niet thuis blijven zitten als je in Leeuwarden bent of in de buurt. Kom gauw hierheen, het is super gezellig. We gaan het hebben over hiphop in de stad. Zijn er nog een beetje hiphop fans hier? Oh, dat is wel wat lauw. Zijn er nog hiphop fans hier? Kijk, heel goed. Ik ben hier niet alleen, want hier staat Jennifer Muntslag. Geef haar even een applausje. Jennifer, ik ben heel blij dat je er bent. Ik ook. En deze avond Transform is niet voor het eerst, hè? Kan je er iets over zeggen? Nee, met Transform zijn we al langs 3 steden geweest. Amsterdam, Rotterdam en Utrecht. En de 4e, we sluiten hem hier af in Leeuwarden. Super tof. Super, daar heb ik ook echt heel veel zin in. Ik heb het niet alleen gedaan met 2 acts die sowieso altijd meegaan. Dat zijn Zwartlicht en Jennemar. En voor de rest gaan wij op zoek naar local talents. Dus mensen die al een hele grote naam hebben of die bezig zijn daar binnen in de stad. Want Transform gaat over hiphop, de stad en zijn bewoners. En dat zien wij hier ook in de zaal. Ja, en door wie is het ook alweer allemaal mede mogelijk gemaakt? Dat is mede mogelijk gemaakt door Amer Podium en Prins Klaus Fonds. En het valt allemaal onder, ja, als je ervoor wil klappen, fine, go ahead. Ja, Gek op Prins Klaus, Prins Klaus Fonds en het Amer Podium. En dat valt allemaal onder het paraplu van Why Create. En Why Create is een storytelling platform waar kunstenaars vertellen waarom zij maken wat ze doen. Een beetje een digitale beweging waar jonge creatievelingen uitleggen. Er wordt aan hun gevraagd, ja, wat is jouw visie op kunst en cultuur? En dat kunnen we zien. En dat kan je allemaal volgen op de Instagram whycreate_PCF. En ja, dan kan je klikken op alle verhalen. Very inspiring. En wie weet zien we
een paar van de andere dames. Nou, helemaal goed. Heb je het ook gelijk onthouden? Gelijk ingetypt. Zeker. Anders moet je even nakijken. We hebben vanavond, we gaan praten met mensen. We gaan luisteren naar mensen. We hebben een oude bekende uit Leeuwarden, Maask, die zo meteen van ons gaat optreden. Ik zie, je Maask, je bent echt te lang weg, jongen. Dat is allemaal, wat? Nee, ik wou net zeggen, er is hier enthousiasme. Ik voel Kijk, Ik hoorde het. heel goed. En, maar dat niet alleen. Als we klaar zijn met alle praterij hier en klaar zijn met Maas, hebben we hier nog optredens van local talent, local heroes. Als je niet kan inhouden, ook je baars wilt droppen, doe dat gewoon. Dat kan gewoon, dat maakt allemaal niet uit. En als je denkt, ik moet me inhouden, want het is op tv en zo, houd je niet in. Absoluut. Als je denkt, ik ga veel te ver, dan is het pas Ga een goed. stukje verder. Dan is het pas goed. Ga dan nog verder. Onze eerste gasten, wie zijn dat? Jennifer. De eerste gasten, ik denk dat we het met eentje moeten houden. Dat is een man die schrijft. Right? Gaan we met hem beginnen? Ja, ik denk dat we met hem gaan beginnen. We gaan beginnen. Hij schrijft, hij komt uit Amsterdam. Amsterdam-Noord, daar is hij super trots op. Ik ben ook super trots op hem. En, hij staat nog niet klaar. Ja, Massi, ja. Jawel, hij staat wel klaar. Tuurlijk staat hij klaar. Massi Houtak. En Massi Houtak, die schrijft als geen ander. Het zij zijn lyrics of het zij vette columns. En voor Transform heeft hij een heel dope verhaal, een heel inspirerend verhaal geschreven vanuit het punt, ja, wat is hiphop voor jou? En dat gaan we zo horen. Dus give it up voor Massi Houtak. Massi. Oh, je moet Massi. Daar staat hij. Bij die mic. Ja. Ik zal maar even omkijken, jongens. Hij staat daar. Het was ongeveer 20 jaar geleden dat ik verliefd werd op hiphop. Op Nederlandstalige hiphop, om precies te zijn. En daardoor ook een beetje op Nederland. Dat kwam door de songtekst van wat ik me herinner als de hit van die tijd. En door dat nummer ontdekte ik meteen mijn andere grote liefde. Taal. Het liedje dat mijn leven voorgoed zal veranderen, ging als volgt. Tot de grond. Schudden met die kont. Van links naar rechts. Nee, het is niet erg. Kom op. Doe het. Nee, het is niet erg. Kom op. Doe het. Het moet rond de millenniumwisseling zijn geweest. Ik was een jaar of 7, nog niet zo lang in Nederland, sprak de taal niet goed. Maar ik leerde wel meteen dat er in dit land flink tot de grond werd gezakt en geschud met konten. De rapper die hiervoor verantwoordelijk was, droeg een skibril en heette Def Rhymes. Na de hitsingle Schudden volgde zijn album De Allergoeiste. Deze plaat was de beste inburgeringscursus die ik me kon wensen als nieuwkomer. Op een humorvolle manier stelde Def Rhymes mij bloot aan de multiculturele samenleving die hij tegelijkertijd ook op de hak nam. Aan zelfspot geen gebrek bij deze kunstenaar. Def Rhymes leerde mij over de smeltkroes van culturen in de grote steden. En na hem volgden andere leermeesters. THC, Brainpower, Reemster, Ali B, Lange Frans, Baas B. Allemaal reflecteerden zij op hun eigen manier, op hun land en hun stad. Hun verhalen vormden voor mij een nieuwe plattegrond van Nederland en in mijn hoofd maakte ik daar een speurtocht van. Op zoek naar de schatkist waar ik mijn eigen stem zou vinden. Ik was inmiddels tiener en zat op een middelbare school waar er elke ochtend tijdens de dagopening werd gelezen uit de Zoutkorrel. Tussen mijn streng christelijke school en mijn streng islamitische thuis doorkruiste ik het pleintje bij mij in de buurt, waar hiphop de gedeelde religie was. Nergens anders zag ik mezelf, mijn mensen en waar ik vandaan kwam zo vertegenwoordigd worden als in hiphop en in Amsterdam-Noord. Jongens en meisjes van allerlei culturen, sociale klassen, met allerlei kleuren en geuren die bij elkaar kwamen om daar op het pleintje in mijn wijk, het Plan van Gool, elke dag opnieuw een mini-samenleving te creëren. Van niets iets maken en dat samen doen. Hip-hop. Het enige waarop je werd afgerekend waren je karakter en skills. In die tijd ontdekte ik ook de rapgroep Opgezwollen uit het Verre Oosten. Rico en Stix somden ons land perfect op in hun nummer Made in NL. Made in NL. Zodra de een start, speelt de rest mee in het spel. Eén schaap over de dam, dan volgen er meer. Veel geschreeuw voor de wol die je scheert. Dat hiphop het venster werd waarmee ik naar de wereld keek, was niet alleen te danken aan Nederlandstalige rappers. De Amerikaanse rapper Mos Def opende zijn legendarische album Black on Both Sides met de zin: mensen vragen mij waar hiphop naartoe gaat. Ik zeg ze, daar waar Amerika naartoe gaat. Als je aan 10 Nederlandse hiphop-liefhebbers vraagt, wie is de beste rapper voor jou, volgens jou, dan krijg je 10 verschillende antwoorden. De een zegt Extins, de ander Stix,
Een ander zegt Ronnie Flex, weer een ander zegt Frisco en een ander zegt Massie. En het mooie is, ze hebben allemaal gelijk. Als je aan 10 Nederlanders vraagt, wat is een Nederlander? Dan krijg je 10 verschillende antwoorden. De een zegt, iemand die niet raakt uitgesproken over het weer. Een ander zegt, iemand die wekelijks scharrelt in het bruine café. Weer een ander zegt, iemand die op alle momenten van de dag Hazes kan citeren. Mijn broertje van 12 zegt, iemand die voor het Nederlands elftal juicht, ook als we weer niet meedoen met het WK. Of het EK. Volgens mij is een Nederlander vooral iemand die geen antwoord kan geven op de vraag, wat is een Nederlander? En dat geldt precies ook zo voor mijn stad, voor Amsterdam. Omdat er volgens mij geen andere plek, geen andere stad is dan Amsterdam, waar zoveel verschillende mensen, culturen, kleuren en invloeden op zo'n kleine oppervlakte constant van elkaar lenen en hun identiteit continu herdefiniëren. Amsterdam is een plek waar officieel geen dominante groep meer bestaat. Het is er een feest van minderheden. En zie daar de definitie van hiphop. Dank u wel. Dankjewel, Massie. Heerlijk. En dan gaan we van Massie naar het eerste panelgesprek. Ja, en het is een blokje local heroes, old school heroes, new school heroes. Quo, Jon Quinny, Daniel, Huytema. Geef ze even een applausje. Voor mensen die nog moeten staan, hier is nog plek, daar is nog plek. Zoek een plekje, jongens. Ga lekker zitten. Even kijken. Ja, daar ligt, als het goed is, voor iedereen een mic. Yes. Yes. Daniel, van Straight Ace Entertainment uit Snake. Yes. Al bijna prehistorie. Wanneer begon Straight Ace Entertainment in Snake? Welk jaartal was dat? Straight Ace Entertainment begon, denk ik, begin 2000. Alleen, dat was niet het begin, het waren van de organisatie die erachter zat. Ja. Ik zelf ben begonnen op mijn 11e en ik ben nu 42, dus dan kun je wel uitrekenen dat dat... 31 jaar, jongen. 31 jaar zit ik al in de hip-hop scene in Snake, of Oké. in ieder geval in Friesland. Ja. Ja, en voor Nice. er zitten heel veel jonge mensen hier, jonge gasten. Wie wist al dat er al 31 jaar hip-hop werd gemaakt in Snake? Wie wist dat? Ja, hier. Skedel wist dat. De jongste gast. Eén iemand wist dat. Quo wist Quo dat. wist het ook. Daniel, als je nou dat verhaal van Massie hoort, hè, herken je daar ook dingen in? Ja, Wat dan? ja, dat... toen wij natuurlijk begonnen met hip-hop en Snake, toen hadden wij... bij ons is het niet zo... Het was niet zo multicultureel. Dat is gewoon... in Friesland is dat wat later gekomen. Maar wij hadden heel snel... waren natuurlijk beïnvloed door documentaires, VPRO-documentaires. En dan komt die wereld heel snel, komt heel dichtbij. En natuurlijk de cd's, NWA, noem het maar op. Dat kon je allemaal wel kopen. Dus op die manier zijn wij als... blanke, langharig tuig met petjes op zijn wij in aanraking gekomen. Ja, sorry. Bedankt, jongen. In aanraking gekomen met hip-hop toen. Maar dat was de eerste en daarna ga je erin verdiepen. En dan b-boying ging heel snel, weet je. Graffiti was bij ons heel snel. Dat heb je gewoon overal, ook in Leeuwarden, gewoon heel snel gehad, hoor. Ja, de hele breedte van de hipcultuur is natuurlijk veel meer dan alleen producer en rhymes. Ja. Ik ga het even benadrukken dat je dus echt oldschool bent. Of daarin bent begonnen. Oké. Heb je nog een link met wat de jonge gasten nu doen? Ja. Wij hebben met Straight Ace hebben wij een x-aantal concepten waar wij natuurlijk onze dingen mee doen. Ik kan alles wel houden bij oldschool, maar ik ken genoeg oldschool artiesten en liefhebbers, weet je wel. Die beperken zichzelf een beetje door op een gegeven moment te zeggen van ja, de nieuwe spul is shit. Ja. Dus dat wil ik niet meer, weet je wel. En er komt ook geen nieuwe oldschool meer bij. Dus op een gegeven moment houdt je ontwikkeling ook op. En wat wij wel hebben voor hebben gekozen is gewoon om telkens door te gaan met de ontwikkelingen die er zijn. En wij hebben ook een echt jongere concept. Get Lit is een van die concepten, weet je, die organiseren wij dan. En dat is alleen maar voor een nieuwe school artiesten. Dus ik moet eerlijk toegeven, ik doe de programmering voor die evenementen niet. Daar ben ik dan wel een beetje te oud voor. Ik kan me niet echt identificeren met die jonge gasten natuurlijk. Alleen, ik vind het wel heel erg dope hoe die ontwikkelingen gaan. Moet ik wel eerlijk zeggen, ik vind niet alles dope. Wat dan niet? Nou, ik hou wel een beetje boom bap. Bepaalde invloeden vind ik wel tof. Maar soms vind ik het wel een beetje te veel, hoe noemen we het ook alweer?
Mambo, Ja, dat. Keta. Ik ja. kan het niet even staan, weet je wel. Ja. Ik zie Quo heel erg... je knikte heel erg tijdens zijn gesprek. Ja. So you can relate. Maar jij bent erg van deze tijd nu, right? Nou, Nou, niet? dat is relatief. Dat is relatief. Ja, ik rap sinds 2003. Dus ik kom eigenlijk uit de tijd waarin Lange Frans en Baas B meededen met Spit. Nog voordat ze de straatremixers dropten. Ja, dus dat was die tijd die ik had meegemaakt. En Opgezwollen kwam in die tijd op. Maar waar hij vandaan komt, dat was wel echt weer een hele andere generatie. Dus ik denk dat... Hij weet is een je, dinosaur. Sorry. hij komt van die Nee, Eric, ik Eric B respecteer en het wel, Rakim, weet je. Ja, Ja. ik heb er geen spijt van dat ik vanuit de periode Eric B. Nee, Rakim daar kom. zou ik ook Word. geen spijt van krijgen als ik Word. jou was. Dat was echt die goede tijd. Maar jij hebt daar wel heel veel inspiratie uitgehaald. Nou, het vreemde is, de laatste tijd luister ik ook heel veel oude dingen die ik niet ken. Ik hang heel veel met gasten hier uit Friesland die echt serieus weten wat goede hip-hop is. Maar Gravediggers had ik nog nooit gehoord. Ja, dus dat inderdaad. Paris had ik nog nooit echt heel goed gecheckt. Devil Made Me Do It. Nee, The Devil Made Me Do It inderdaad. En ja, ik ben altijd al een hele grote fan geweest van Big Pun. Maar ik luister ook wel de laatste tijd heel veel nieuwe dingen. Heel veel dingen die gewoon hedendaags gebeuren. Eigenlijk pas sinds kort. Maar Ja. dat heeft wel invloed op wat jij nu maakt dan? Of hoe jij nu Ja. muziek maakt? Het heeft wel dergelijke invloed, ja. En ik probeer daardoor ook gewoon ook vernieuwend te kijken. En gewoon te kijken van, ja, wat is er nog meer wat er nog niet eerder is gemaakt. Maar ja, het is vooral ook een combinatie met dicht bij jezelf blijven. Want ik kan niet over alles gaan rappen wat maar los en vast zit. Nee, tuurlijk, uiteraard. Ja. En dan ben jij Generation Now. Yes. Juist. Ja, ik ben nu 18 en ik rap sinds 2011, 2012. Ik ben eigenlijk wel grootgebracht met hiphop door vrienden van me. En dat zijn ook mensen uit Zwolle. Boys uit Zwolle en die zaten ook daar. Ik kreeg les van Stix en Rico. Dus daar ben ik ook heel erg door beïnvloed. En ik doe heel erg mijn eigen ding. Een beetje. Dus ondanks dat we basically een beetje 3 generaties hiphop hier hebben zitten, Ja. put iedereen nog wel uit die oldschool Ja, garde zeker. die dingen meegeeft. Ja, dat heeft sowieso dingen, want dat is gewoon waar ik vroeger naar luisterde. En mijn vrienden die rapten toevallig. Ja, dan heb je al dat freestylen en zo gewoon. Ja, daardoor ben ik eigenlijk gaan rappen. En nu zit ik hier. Nice. Ja. En wat voeg jij nu toe? Wat is die vernieuwing die jij brengt? Want het is heel makkelijk om te denken, ja, wij kunnen leren van zij die voor ons zijn geweest. Maar wat breng jij? Wat leren we van jou? Ik denk dat het tegenwoordig gewoon heel fijn is dat iedereen zijn eigen ding kan doen. En dat er veel meer geaccepteerd wordt qua soorten hiphop en zo. En dat is, daar speel ik een beetje op in. Ik doe eigenlijk alles wel. Ik maak ook nog wel een soort van old school met mijn eigen draai eraan. Maar ik maak ook pop en ik maak hele luide alternative rock en zo en dat soort dingen. Ja, en dat vind ik wel heel leuk, dat je heel veel verschillende dingen kan doen. Hip-hop, right? Ja. Bestaat uit meerdere genres. Yes. Je moet zich blijven vernieuwen. Zeg je dan hip-hop? Oud worden binnen hip-hop heeft eigenlijk een soort van grens, lijkt het. Ja. Vervaagt die grens of is die er nog? Heb je het over hip-hop als muziekgenre? Of? Ja, Ik denk dat die grens wel aan het vervagen is. Dat er steeds meer, dat het gelabeld wordt als hiphop. Maar Ja, het ik is denk eigenlijk... Ik denk dat er steeds Ja. meer in de kaders komen. En dat er steeds meer wordt gekeken van, waar zul je die combinatie vinden? Bijvoorbeeld Afro-trap. Dat is ook echt sinds deze tijd, sinds MHD. ja. Ja, en dat is, daar verdiep ik me heel erg in. Ik vind grime, UK grime, vind ik echt te erg voor woorden. Maar dat bestaat ook al langer dan ik ooit had gedacht, weet Ja. je wel. Nou ja, hip-hop vernieuwt zich echt heel erg. En in Nederland kun je dat heel erg overzichtelijk houden. Dat zo'n klein kikkerland is. Tania, Ja. wilde je toevoegen? Ik zie helemaal geen grenzen eigenlijk. Ik heb ooit een keer, als je nagaat naar zulke soort mensen als Afrika Mambata en al die grootheden van vroeger, die het allemaal hebben bedacht. Ja, die zeggen allemaal van ik ben hip-hop. Dus er is geen hip-hop, maar ik ben het. En dat is de manier van hoe ze denken. En als je ziet wat Afrika Mambata in elkaar mixt en wat andere mensen allemaal doen, het is wel een beetje hoe je zelf bent. Want jij bent juist de hip-hopcultuur. Ja. En dat kan niemand anders jou een labeltje voor geven, weet je wel. Dus, Hey, En Ja. Daniel, toen jij begon, hè, toen zei je, Snake was gewoon wit, allemaal
witte mannen met langharig Er tuig. zagen er petjes. zwart zoals jou ongeveer. Ja. Maar nu is natuurlijk Friesland is ook gewoon veranderd. Weet je wel? Ja. Maakt niet uit welke middelbare school je gaat of opleiding je gaat. Heb je daar ook, wat heb je daar mee zien veranderen in de hip-hop scene in Friesland? Met die toegenomen multiculturaliteit. De invloeden van buitenaf natuurlijk qua muziek. Ja, het is wel zo dat wij in Friesland hebben we wel een heleboel puristen. Dus mensen die echt alleen maar zeggen, ja, dit is hip-hop en zo moet het en zo niet. En dat is ook wel een beetje de oude generatie die daar een beetje aan vasthoudt. Echt de old schoolers. Dat zijn ook mensen die hier nou ongeveer niet zijn. Ja, die beperken, dat kom ik heel vaak tegen, mensen die ik van vroeger ken. En dat je dan met hun hebt over nieuwe artiesten. Dat ze dan echt, nou, vind ik helemaal niks, weet wel. Het is niet boom-bap, het is niet dit. Alleen, ja, dat houdt ten eerste dat toch niet tegen. En de invloeden van mensen van buitenaf is ja, de muziek en de stijl die ze meebrengen allemaal. Ja, dat gaat allemaal gewoon in die mix en dan gaat mee. Ja, en Quo, mag ik jou dan vragen als je het goed vindt, Jennifer? Ik zie hier in Leeuwarden best wel veel mensen met Aziatische achtergrond die in hiphop zitten. Veel Asians. Zijn die gewoon zichzelf heel goed aan het promoten? Valt dat op? Of is dat gewoon wel een dingetje hier? Heb ik het even niet over jou, zeg maar. Nee, maar je had natuurlijk... Jij denkt gewoon, ik ben omringd door Aziaten, dus ik kan dit oordeel gaan vellen. Nee, het is geen oordeel. Het is echt een oprechte vraag. Want bij sommige groepen zijn soms overtegenwoordigd in een bepaalde stad of in een bepaalde stijl. Dus ik ben gewoon benieuwd of het zo is. Ik weet niet zo goed welke artiesten hier uit de regio een Aziatische achtergrond hebben. Ik weet jij. Yes. Ja, je hebt Jullie twee. Wij gaan het ten tijde overnemen van toen Roland begon, was hij samen met BA. En er waren veel clipmakers met Aziatische achtergrond. Gewoon de hele crew. Ja. Viel mij op. Maar Ja. heb ik dat mis? Ehm, Of let je er eigenlijk Nou, niet op? de scene vroeger bestond wel veel uit mensen uit Indonesië en Aziaten hier Ja. in Leeuwarden dan. Ja. ja. Maar dat weet jij natuurlijk wel. Ja, Dogs. Ja, nou daarvoor ook nog. Ja, hè? Ja. Nou, nee, ik weet dat echt niet. Nee. Nee, Is er nee. toevallig- Ik weet wel dat Leeuwarden... Sorry. Ik weet wel dat Leeuwarden heel erg divers is qua stijl. En Friesland al vooral. Weet je, een Young Quinny is niet te vergelijken met No Order. Nee, dat is echt crazy. En Roland inderdaad, die zijn hele eigen ding doet. Ja, als ik naar Leeuwarden en naar de regio kijk qua hip hier... Nou, dat is echt crazy. Super divers. Super divers. Het valt onder die diverse groep. Is er ook iemand die helemaal in het Fries gaat? Gewoon? Is er een Fries te zien? Ja, Vergast. Serieus? Vergast. Oh shit. Waar is die? Represent Vergast, als je dit ziet, jongen. Ja? Hij is op en top Fries en hij is de beste Friese rapper ter wereld. Jullie weten. Vergast. Check hem op YouTube. Vergast. Vergast. F-R-G-A-S-T. Yes. Sweet. Die gast is crazy. Iedereen knikt gewoon ook. Everybody knows who that is. Ik weet wel dat de eerste artiest die ik goed in het Fries heb horen, dat was Raymond, die was er sowieso. Maar hoe heet die jongen van de orde? Ik kom even niet op zijn naam, jongen uit Amsterdam. Ja, de MC Gurbe. Dilson met Ja. die track, die heeft echt, dat vond ik echt, damn. Toen ik die Dilson. hoorde, dacht ik van, ja, alright. MC Gurbe hebben we ook nog gehad. MC Eén Gurbe. track Ja. had hij. Ja. Gurbe. En we hebben het inderdaad heel veel over gehad en wat was en waar wij... Maar waar zie je het vooral heen gaan? Welke impact wil jij hebben op de scene hier? Ja, ik wil gewoon Friesland op de kaart hebben. Ook gewoon dat hiphop hier gewoon wordt wat het in de rest van Nederland is. Op dit moment gewoon groot. En hoe ga je dat doen? Of hoe doe je dat nu al? Ja, de movement gewoon zelf. We treden hier vaak op. We zetten het op de kaart. We brengen, niet alleen ik. Er zijn nu hier ook kleinere rappers aanwezig die gewoon Friesland op de kaart aan het zetten zijn. En dat is waar het naartoe gaat. En dat is wat wij gaan doen. Ja. Wat is jouw hip-hop droom voor Friesland? Utopia. Dat we doorgaan zoals we nu bezig zijn. Ik ben zo fucking trots op wat we hier aan het bereiken zijn. Leeuwarden Collectief ben ik ontzettend trots op. Hoe de peoples hier bezig zijn. Hoe we met elkaar verbinden. Het draait meer dan alleen om hiphop. Weet je, het valt in een hokje te plaatsen, maar we zijn een eenheid. En ik heb nog nooit zo'n collectief gevoel hier gehad als elders. Dus Leeuwarden, big up, what up? Hey! Applaus voor jezelf. Ja, niet zo'n matig applaus. Hij zegt hele vette dingen, man. What up? I agree. Jij ook? Heb jij een ultimate dream?
Ja, ik ben wat te oud voor dromen, weet je wel. Dus Nee, man, ik dat bedoel- kan nee, niet. maar Dat klopt niet. Ik bedoel, ik zie mijzelf niet doorbreken zoals deze jongens dat hopen te doen, weet je wel. Die tijd is voor mij Maar maak geweest. jezelf, Misschien gaat maak het niet om jezelf, jou. nog- maak jezelf Ja, nog nou, tracks, nee, niet meer. Nee, maar wat ik heb Moet je gaan natuurlijk doen. Ga met Quo studio in. Ga samen wat doen. Ik heb natuurlijk ambities. Ik heb een evenementenorganisatie. En ik heb nu een aantal concepten waar ik het land mee in ga. En hoe ik Friesland op die manier op de kaart wil zetten, is gewoon allemaal gasten overal feesten neerzetten en waar iedereen heen komt. En dat ze achteraf pas horen van, hey, dude, waar kom je vandaan? En zeggen van, ja, ik kom uit Sneek, weet je wel, ik kom uit fucking Friesland. Dus, weet je wel, dat is de manier hoe ik het represent, weet je wel. Dus. Sorry man, ik wil nog één ding zeggen. Ik denk dat wij ook heel vaak denken dat we Amsterdam of Rotterdam niet kunnen bereiken. Zowel letterlijk als figuurlijk niet. Dat we dan zo ver van hun afstaan. Maar we moeten hun ook gewoon opzoeken. En we moeten Leeuwarden gewoon laten zien aan de rest van Nederland. What up? Want heel veel mensen uit de Randstad of heel veel mensen van buiten Friesland weten niet wat hier gaande is. En dat komt omdat we ook gewoon te langzaam produceren. Te weinig bezig zijn. Als we het hebben over, weet je, produceren. Dus ik zou zeggen, maak iets. Laten we mixtapes maken. Laten we die straatremixers er weer ingooien. What up, Reptiel? Laten we dingen doen, weet je. Laten we ondernemen. Laten we muziek maken. Nou, ik vind het heel fijn. Ik hoor vooral heel veel we, inderdaad. Want ik dacht, misschien is het een eiland dingetje, dat iedereen een beetje in zijn eigen hokje zit. En dat Was het daarom vroeger niet wel, zo- hoor. Dat, kan ik Dat je is wel er nog Ja? steeds. Ja, was vroeger wel. En dat is er nog steeds. Maar vroeger is er nog steeds, is de new generation wel bereid om te zeggen, hé, lekker met z'n allen? Of is dat nog een beetje moeilijk? Dat zeker. Ja, we zijn open voor alles. No homo. Vet. Ja, oh shit. Ja. Die disclaimer moest blijkbaar of zo, I don't know. Maar een beetje jammer. Nee, ja, ik geloof erin. Ja, Ik ben top. benieuwd. Jongens, hartelijk bedankt. Ik hoop Ik heb dat nog één jullie- nieuwtje. Ja, Mag ik één nieuwtje een zeggen? nieuwtje. Ja, een nieuwtje. Ja. Zijn er oldschool hip-hop liefhebbers hier? Wie houdt van Master Ace? Wie houdt van Marco Polo? 22 december in het Balwerk. Kijk, Kijk, Alright. zo doet hij dat. ja, als je vanavond gaat zeggen dat hij het tof heeft gedaan, krijg je een vrijkaartje, toch? Als jij betaalt. Daar gaan we het nog over hebben. Jongens, hartelijk bedankt. Laat je horen. Dankjewel. En nu ben ik wel heel blij dat Maask er is. Ja. Ik wil Geen toch even aftrek? wat... Maask, jongen, Joost. Joost, je hebt hier ook heel veel in Leeuwarden gedaan. Als je het nu ziet, een zaal vol mensen die met hiphop bezig zijn, over hiphop willen praten, dingen willen doen. Goed gegaan hier de afgelopen jaren, sinds jij weg bent. Niet dankzij dat je weg bent natuurlijk. Ja, nee, hartstikke mooi. Fijn. Geweldig, bedankt. Ik denk dat Maask zijn stukje gewoon voor zich laat Ja, spreken. Maask gaat het gewoon laten horen. Jongen, mensen, laat je horen van Maask. Yes. Hallo lieve dames en heren, mijn naam is Maask. Ik heb een tijdje in Leeuwarden gewoond, ik kom uit Friesland. Ik woon nu in Rotterdam, 2 jaar. Ik ben een beatboxer, een stemkunstenaar. Ik loop mijn eigen stem en daar maak ik dan liedjes mee. Dus, nou, hè? Veel plezier!
Esa neba en la besa nego. Really go double no this on the boss. Esa neba en la besa nego. Really go double no this on the boss. Esa neba en la besa nego. Really go double no this on the boss. Esa neba en la besa nego. Really go double no this on the boss. Yeah. Give it up for Mask. Oh god, ja, ik denk hij gaat meteen. En dan gaan we beginnen met het tweede panelgesprek. En die gaan we inleiden met een video. Als ik met je ben, dan denk ik niet meer aan de rest. Nee. Nog zo klein, maar je doet je best. Je troost me, haalt me uit mijn boze buien. Ik weet, ik hoor niet te huilen als je bij mij bent. Yes. Mag ik alsjeblieft een keihard applaus voor Roland? Yes. Welkom, neem plaats. En ja, ik kondig alleen Roland aan, omdat Latifa helaas, tot mijn grote spijt, pech heeft onderweg. Dus die staat ergens met een waggie, of een auto, weet ik veel. Waggie weet iedereen wel, toch? Die het niet meer doet. Dus ze haalt het niet. Ik hoop stiekem, maar ze haalt het niet. Zij heeft autopech. Sorry. Dus ze zit in de aankondiging, maar mag ik alsjeblieft een klein applausje voor Latifa, die er niet is. En een keiharde voor Roland. Dus ik hoop niet dat je het erg vindt. Nee, is cool, man. Is Ja? cool. Ja, toch. Hoe gaat ie? Ja, gaat goed. Gaat goed met jou? Ja, lekker. Ja, Ik ben toch? heel blij dat je er bent. Ja, toch. Jij, hebt, jij bent best wel, als ik veren mag steken, jij bent een grote naam hier in Friesland, in Leeuwarden. Of niet? Of ben je een bescheiden guy die zegt nee, joh. I guess. Ja, Yes. toch? Roland is best wel a big thing here, right? Hij is de eerste op topnotch. Je hebt I het guess. gemaakt. I guess. Je bent bescheiden erin, fine. Maar voel je wel een beetje wat jij doet voor hier? Voor de scene die vanuit hier gaande is. Voel jij wel wat jij doet? Nee, niet per se. Ik bedoel, ik was altijd al gewoon een guy die eigenlijk puur op mijn kamertje gewoon dingen zat te maken en het gewoon online dropte. En ja, op een gegeven moment blies het op met die eerste track, zeg maar, die bongo track. Ja. Maar het is niet dat ik heel erg bezig ben met aanvoelen of zo, wat het deed eigenlijk. Je bent gewoon, in principe, je kreeg een hit, Ja. keihard, Ja. maar je bent niet naast je schoenen gaan lopen. Nou, Het is niet naar je hoofd gestegen. nou, nee, want ik kwam alsnog niet echt veel buiten toen of zo. Dus ik begreep het ook niet echt of zo, zeg maar. En dat is ook een ding trouwens, want toen ik het wel ging begrijpen, zeg maar, had ik er best wel veel moeite mee of zo. Ja? Zeg maar, ja. Waar had je vooral moeite mee dan, zeg maar? Zeg maar, omdat, zeg maar, met die track was het echt, zeg maar, ik had drie tracks of zo gedropt als Roland zijnde. En Ja. zeg maar, die blies zo erg, zeg maar, soort van op dat ik, zeg maar... Wat is dat per se? Ja, dat je dan op... Toen ik naar buiten ging en naar plekken ging en zo, dat ik herkend werd op plekken of zo, dat ik dacht van, hè?
like hier en zo. En Kennen jullie mij hier helemaal aan de andere kant van ja, Nederland? in België opeens of zo, dat je denkt, hè? Of dat mensen filmpjes in een club ergens in België, bijvoorbeeld in Brussel, je pokoe zitten te draaien of zo. Of meidjes in Spanje en zo. Dat ik denk, hè, like, wat gebeurt er allemaal of zo? Maar wat ik zei, ik was niet echt op plekken of zo om dat te beseffen. Want ik woonde nog hier. Ja. Dus ik was ook niet echt out there, snap je? En hoe zit dat nu dan? Ben je er al een beetje gewend? Nee, maar daarom heb ik ook bewust zeg maar, een stap achteruit genomen zeg maar, dit jaar. En heb ik meer gefocust op zeg maar, van hoe ik dit zou moeten handelen of wat zeg maar, voor het ook groter wordt, zeg maar. Ja. Want het kan nog veel groter, dat weten we ook. Ja, Toch? inderdaad. Want je raakt gewoon in een sneltreinvaart. Je ziet om je heen wat er gebeurt. Het is heel Ja. leuk. Maar heeft dat effect op de manier waarop je muziek gaat maken? Ja, het kan. Vooral als je, zeg maar, wat ik zeg, ik was die guy, zeg maar, gewoon op die kamer die gewoon mijn eigen ding deed. En daar heb je managers en dan heb je labels en iedereen, gooi mee Frans, doe mee dit. Like, dat was, snap je, dan krijg je wel opeens veel people of zo die zogenaamd... Het beste met je voor te hebben. Zeg maar. Ja, maar zeg maar achteraf, je weet toch, ik ben er wel sceptisch naar gaan kijken. Je weet toch, serieus naar gaan kijken en zo. En nu heb ik er meer mee leren omgaan, zeg maar. Dat is iets wat me echt overkwam. En dat is zeg maar het gekke daaraan, denk ik, is dat bijvoorbeeld voetballers en dat soort mensen, zeg maar, die krijgen niet echt... je wordt zomaar, zeg maar, in het diepe gegooid of Ja, zo. Je zonder weet toch? begeleiding. Ja, Je zonder moet begeleiding. opeens- En opeens ben jij, zeg maar, een soort van die guy. En je denkt ook, hè, like, bro, chill. Je weet toch, ja. Ja, en ook bedragen en zo. Je weet toch, opeens boekingen voor bedragen en shit. En, Big money. nou, bigger Bigger maar, money dan het dat je gewend ja, was, dan zeg dat ik maar. gewend was, laat ik het zo Als er zeggen. eerst Ja. 1 nulletje was of 2, zijn er nu opeens 3. 3-0. 4. Hey, Roland. Zo- Oké, ik ga het niet later. doen. nee. Sommige deals. Maar zeg maar, ben je daardoor een beetje, doordat je in die keiharde molen terecht kwam, ben je een beetje uit je drijfveer gehaald? Heb je nu een andere drijfveer die je aanspoort? Nee, totaal niet. Ik heb gewoon dezelfde drijfveer nog En steeds. wat is dat? Ja, gewoon muziek, man. Dat is gewoon, ik vind het gewoon echt leuk om te maken, gewoon te experimenteren ermee. Gewoon, je weet toch, gewoon echt kloten ermee en zo. Je weet toch, dat is altijd wat ik leuk vond. En dat is, zeg maar, wat moeilijk is om te blijven doen, denk ik. Maar wat ik wel blijf doen, vooral. En wil blijven doen, want anders is de lol er ook vanaf voor mij, man. Ja, dus je moet jezelf wel erin blijven uitdagen. Ja, zeker. En hoezo heb je ervoor gekozen om hiphop als uitlaatklep te hebben? Is dat organisch zo gaan? Ben je ermee opgegroeid? Hij lacht. Ja, of ik ermee ben opgegroeid. Ja, tuurlijk, ik ben met hiphop opgegroeid, maar ik ben ook met heel veel andere dingen opgegroeid, zeg maar. En ik weet niet per se of, zeg maar, soms voel ik of maak ik ook dingen die niet per se, zeg maar, ik heb ook tracks die niet per se hiphop zijn of zo. Dus ik ben ermee opgegroeid en ik maak het ook wel, maar ik maak ook, zeg maar, dingen die, denk ik, als je er echt naar kijkt, niet echt meer in dat genre vallen. Maar ja, of toch weer wel, want hiphop is toch weer zo breed, Superbreed. inderdaad. Dus ik snap het soms zelf niet eens meer. Ik denk van, ja, wat is het eigenlijk? Je weet toch? Dus ja, vind ik wel. Je weet toch, ik vind het soms moeilijk om te plaatsen, laat ik het zo zeggen. En wat inspireert je vooral als je maakt? Sorry? Wat inspireert jou vooral? Wat is je inspiratie? Wat voor artiesten of wat? Artiesten, voor hetzelfde geld zit je thuis en haal je inspiratie uit boeken die je leest, uit dingen die je ziet. Ja, deze dagen veel in mijn lijf, man. Wat ik zeg, veel in mijn lijf gewoon. Kunst, filosoof vind ik heel dope. Laatst was ik sick geïnspireerd door, ik weet niet of dat Mozart is, volgens mij. Like die die oude. Figaro, die shit. Oh ja, wie is Ja. dat? Wie is dat? Een van die. We snappen Figaro, allemaal wat hij van die bedoelt. Figaro guy. Ja, juist. Wie? Ja, die Wie? shit. Ja, dat ja. Pavarotti. Ja, man. Ik dacht, Pavarotti, ja. hoe zou dat... Of Queen. Nee, niet Queen. Nee, Queen nee, is... nee, ja. nee. Pavarotti. Maar ik dacht, hoe zou dat, zeg maar, klinken op een trapbeat of zo, je weet toch? Ja? Op zo'n Travis Scott-achtige vibe. Fully autotune, je weet toch? Hoe gaat dat Oh. klinken, je weet toch? En ja, dat soort dingen, man. Gewoon random dingen, echt, ja. Krijgen we dat ook te horen? Want je geeft een mooi voorbeeld, maar ik denk nu, oké, dan ben ik benieuwd of we dat ook ergens gaan horen. Ja,
als het goed lukt op een song, dan zeker. Want je Maar- bent er wel aan het tweaken een beetje. Ja, zeker. Maar zeg maar, ik ben nog niet tevreden ermee. Maar het is gewoon wel iets wat mij dope lijkt om zeg maar zo op een soort trap-achtige manier erop te krijgen. Ja, Gewoon alle invloeden en een andere sound eraan geven. Vooral je eigen saus eroverheen te gooien. ja, zeker. En Ja. binnen je maakproces, hè, want dat is natuurlijk per artiest anders, super interessant. Maar richt jij je bewust op een bepaalde doelgroep? Wauw. Ik weet denk ik wel wat mijn doelgroep ongeveer is, maar het is niet dat ik me daar echt sick op richt, zeg maar. Het is gewoon, denk ik, ja, wat ik maak valt gewoon onder een bepaalde doelgroep. En Daar is het populair, maar je richt niet per se, oké, want dit willen zij horen, dus dan geef ik dat. niet altijd, wel bij sommige songs denk ik van, hoor je dat, als ik deze gewoon goed uitwerk of zo, of op een bepaalde manier aanpak, dan kan het goed aanslaan bij dat publiek. Maar als je zo te werk gaat, dan denk ik, gaat de creativiteit er ook een pissie van af, zeg maar. Dus ik probeer niet bij alle songs, zeg maar, zo te werk te gaan, zeg maar. Ja. Right. Heb ik heel toevallig, want er zitten natuurlijk ook heel veel mensen hier gewoon. Misschien zit er wel een brandende vraag vanuit het publiek die denkt, oh, heb ik altijd al aan Roland willen vragen. Dan mag dat, dan kan dat. Ik heb superveel vragen, ik ben kei nieuwsgierig. Dus ik ga gewoon door. Ik vind het ook heel interessant. Cool. Omdat er komt natuurlijk ook bij kijken, je wordt populair, mensen kijken naar je op, kids kijken naar je op. Dus voor je het weet ben je een influencer, een rolmodel. Zie je jezelf ook wel als een geschikt rolmodel? Ik had het daar laatst over met mijn zus. Omdat ik iets op Instagram had gepost op mijn verhaal. En mijn zus... Zij kan niet. Ja, ze zei, kan niet, je neefjes kijken hier daar. Ja? En toen zat ik in de auto met nog een persoon. En die zei van, ja, je bent wel een goed voorbeeld, hè, zeg maar, soort van. En toen zei ik van, ja, ik ben misschien niet het perfecte voorbeeld, maar ik ben wel een eerlijk voorbeeld. Mhm. Ik geloof sowieso niet echt in het perfecte voorbeeld, want dan creëer je een illusie. En dan zeg maar, iemand groeit op en dan kunnen er 2 dingen gebeuren. Of je komt erachter dat het helemaal niet waar is en raakt teleurgesteld in die persoon. Ja. Of je denkt dat jij zelf niet goed genoeg bent. Dus ik geloof dat niet. Ik ben gewoon eerlijk en het is wat het is. En ja, zo zit het gewoon bij je. Het hoort er gewoon bij. Ja, het hoort er Eerlijkheid gewoon dus. bij. Ja. Wat heb je met dat filmpje gedaan? Heb je het weggehaald? Nee. Nee. Gelaten gewoon. Ja, sowieso, man. Maar weet je, vind je wel dat je daarbinnen een bepaalde verantwoordelijkheid moet nemen met de boodschap die je brengt? Ja, maar zeg maar... Ja en nee. Ik denk hoe je het brengt misschien. Maar zeg maar wat je brengt, als je het echt... Zeg maar, als jij het over, ik zeg maar wat, geweld hebt of zo. Als dat is wat in jouw leven heeft gespeeld, dan heeft dat in jouw leven gespeeld. Dus dan hou je het toch echt... Dat is toch de definitie. Dus zeg maar, niet alles wat je gaat zeggen gaat positief zijn. Maar ik denk ook dat dat hiphop maakt. Like, je moet de pijn van iemand voelen, de agressie, je weet toch. En dat gaat niet altijd gewoon positief zijn of zeg maar goed voorbeeldachtig eruit zien. Maar als het wel de waarheid is, is het wel de waarheid. Alleen ik denk wel dat je een twist aan kan geven van... misschien van, joh, dit en dit is gebeurd, maar dit en dit heb ik ervan geleerd of zo. Snap je? Dat je wel toch nog laat zien van, joh, ik sta hier niet achter, maar ik heb dit gedaan. Of ik moest wel. Of snap je wat ik bedoel? Ja. Je kan van je fouten leren en Juist, zeg maar, in zo'n saus, zeg maar, ja. die saus. Oké, en dan gaan we van de ene saus naar de andere saus. Ja. Future Dreams, hoe zie jij de scene? Hoe zie jij hiphop binnen en buiten Friesland groeien? Ik ken sowieso een paar boys van hier die ik echt hard vind. En ik hoop gewoon dat zij gewoon die shot krijgen. En sowieso daarmee help ik graag waar ik kan helpen. Een hele goede mattie van mij is Jano. Shout-out Jano. Hij staat ook op ESTP. Oké. En Hiwi heb ik ook een clip meegedaan. Ook op Top Notch uitgekomen. En er zijn nog een paar guys. Mijn boy Diem daar in de back ergens. Ja toch, daar zo. Ook dope. Zaterdag gaan we een clipshoot doen samen. Check dat. Ja, ik hoop gewoon dat meer... Zeg maar, nu heb ik
ja, ik hoop gewoon dat er meer opkomen, man. Ja, dat er gewoon meer opkomen. Meer. Ja. Meer. Ja. Meer Ja. in jouw voetstappen volgen? Nou, niet voetstappen voor, dat zeg ik niet. Dat heb ik niet gezegd. Gewoon opkomen, iedereen op zijn eigen manier, iedereen met zijn eigen saus, iedereen met zijn eigen sound. En dat mensen dan gewoon ook zoiets hebben van, hé man, daar komen gewoon dope artiesten vandaan of iets. Nice. In die trend, denk ik. Zijn er mensen in het publiek, artiesten in het publiek, jongeren in het publiek, die wel opkijken naar Roland inderdaad van, damn, dat is dope. Ja, weet je, wat hij doet, hoe hij het doet en waar hij nu staat, daar wil ik ook heen. Ja? Komt iemand naar je toe met de mic? Yes, ik kom eraan. Oké, zeg even, wie ben je? Martijn. Martijn, wat is zo inspirerend aan Roland? Nou ja, gewoon... ik herinner me dan de filmpjes dat bijvoorbeeld achter het station in Leeuwarden dingen opnam. En opeens zag ik hem met grote artiesten zoals Josilvio en Heaven. En ik denk van, ja man, dat is best wel tof. Ja. Ja toch, daar heb je toch alle respect voor. Ja. En wil je het zelf ook? Ja, nou ja, elke artiest wil dat toch? Dat is toch iedereen zijn droom, uiteindelijk. Wat doe je? MC, producer? Nou, ik rap een beetje. Ik doe mijn best. Doet hij het een beetje goed? Wie kent hem? Doet hij een beetje goed? Ja. Doet hij goed. Oké. Ja, maar is het dan ook dat je denkt van ja, oké, dat is uit Leeuwarden en nu heeft hij het gemaakt. Als hij dat kan, dan kan ik het ook. Is dat het gevoel een beetje? Nee, dat niet zozeer. Ja, misschien klinkt het misschien heel stom, maar je bent... ja, ik ken hem natuurlijk niet persoonlijk, maar je bent best wel trots eigenlijk. Dat was mijn eerste gevoel. Ik denk, ja, mooi. Dat vind ik echt mooi voor je. Zo. Terwijl we, ja, misschien... Ik ken hem niet persoonlijk, maar ik ben toch wel trots dat ik denk van ja, je komt toch uit Leeuwarden, heeft dit en dit bereikt, die doet nu deze stappen. Ik denk van ja, vind ik wel netjes. Nou, Roland, die kan je straks steken, jongen. Ja, toch? Thanks man, dat waardeer ik heel erg. Heb ik nog meer die inspired zijn door Roland? Ja. Ja, hier vooraan. Zeg even, wie ben je? En ja, het wordt een grote slijmding nou, echt waar. Maar Nee. wie ben Give je? Wat props vind je where goed they're aan due. Roland? Ik ben Fumi. Ik wil eigenlijk een vraag stellen, mag dat? Ja, tuurlijk. Tuurlijk mama. Ja man, dus ik ken die tune van je, maar ik wist eigenlijk geen eens dat het van jou was. Dus Ja, oké, cool. nice je te ontmoeten. Ja, Maar je had het dus over dat je zei van, dat het op een bepaald moment in je carrière een beetje overweldigend werd. Ja. En je uiteindelijk ervoor had gekozen van, oké, ik trek me nu terug. Ja. Maar stel op een hoger level, Ja. dan komt het weer. En Ja. je bent niet in een positie om je terug te trekken, omdat Ja. je bent op een andere level in die grind. Ja, snap ik, ja. Hoe denk je er dan mee om te gaan? Nou, dat is een goede vraag, maar dat is dus wat ik nu heb geleerd, zeg maar. Ik heb zeg maar nu dat gehad eigenlijk en heb leren omgaan met wat ik moet omgaan, zeg maar. Zodat ik voorbereid ben als het, zeg maar... Sorry? Wat heb je vooral geleerd? Hoe je moet omgaan met van alles, man. Kijk, je moet begrijpen, je krijgt zeg maar... Like, duizenden mensen met een mening en shit. En zeg maar, opeens krijg je ook mensen die wat van je willen, waarvan jij weet van... Jij fuckt het helemaal niet met mij, zeg maar. En nu doe jij... Dus, maar als ik dan zeg maar raar reageer van... Ben ik arrogant? Terwijl ik denk, zeg maar... Je hebt zoveel sikke mindachtige games die erbij komen. Dan heb je nog veel mensen die aan je trekken en dit, dat. Maar tegelijkertijd moet je ook niet vergeten blij te zijn, want het is wat je wilde. Ja. Snap je wat ik bedoel? Dus nu zit jij in een raar level en dan moet je ook nog beseffen van... Dan probeer je het zeg maar uit te leggen aan iemand om je heen, maar die begrijpt dat niet. Want die denkt gewoon van bro, dit is toch wat jij wil? Je gaat lekker toch? Zeg maar, en dat is een PC waar ik heel erg mee struggelde, zeg maar, dit jaar voornamelijk. Omdat ik persoonlijk ook nog wat erge dingen had meegemaakt, zeg maar. En toen dacht ik van ja, het is beter als ik nu zeg maar een stap achteruit neem. Om zeg maar daarmee te dealen. Voor stel dat het in de toekomst weer mag gebeuren. Dat het dan, je weet toch dat ik dan... Ben je weet van, voorbereid oké, en dan weet je hoe je daarmee en moet... weet van ja. hoe ik daarmee moet omgaan, zeg maar. En dat had ik even niet dit jaar, zeg maar. Je weet toch. Self-care is dus ook ontzettend belangrijk. Weten waar je heen wilt gaan en de juiste mensen om je heen Ja, hebben. 100%. Dat is één ding wat ik heb geleerd. Dat is 100% waar, man. 100% waar. Ik wil je ontzettend bedanken voor je oprechte eerlijkheid hier op de bank. Ja, toch. Voor weten wanneer je terug moet stappen en vooral terug moet komen. We kijken ook ontzettend uit naar a lot of nieuw stuff. Ja, 100% man. Onder andere die 2019. Figaro, want ik ben nu heel erg benieuwd. Het gaat droppen, man. Mag ik alsjeblieft een heel hard applaus voor Roland? Ja, toch. Dankjewel.
En van Roland, Can't Get Enough, gaan we naar Mask. It's your turn. Give it up for Mask. Dank jou wel. Yes. En van Mask gaan we naar een volgende panelgesprek. Dit panelgesprek doen we samen met Zwart Licht en Jenna Mar. En ik geef alvast een heads-up. Dit panelgesprek gaat, omdat we een internationale gast hebben, Jenna Mar, in het Engels. Eerst een kleine voorstel wie mijn gasten zijn. Mezelf, dat is elevatie voor mijn young Jesus. Bless de hele natie, hengt de kaart, trust no motherfucking body, ja. Winston, ik go hard, ik ben booghard. Kom die hele game wijzigen, ik ben reiziger. Adem in en ik blaas dit, net Davids. Maar Nederland wil niet eens horen, kleine C-dorp. Winston, ik go hard, ik ben booghard. Kom die hele game wijzigen, ik ben reiziger. Toch aksa toch, juggle toch aksa toch. Die man die jou die kie, toch aksa toch, juggle toch aksa toch. Lige. Toch aksa toch, juggle toch aksa toch. Sai tu jale, die laisse aller. Toch aksa toch, juggle toch aksa toch. Ware ube, Senegalais. Toch
sa gox jógal dox ak sa gox li man di yow di kii liggéey dox ak sa gox jógal dox ak sa gox liggéey dox ak sa gox jógal dox ak sa gox waaw. Yes. Mag dan alsjeblieft een applaus voor mijn bank. We're gonna do this conversation partly in English and maybe partly in Dutch. Yeah. Want Zwartlicht die komt gewoon uit Nederland, Amsterdam. Wop, wop. Hallo. Hey. En dan hebben we Yanamar. Yanamar bestaat uit Omar en Tjat. Onder andere, want Yanamar heeft superveel leden. En zij komen uit Senegal. And I just told the people that we're going to do the conversation probably partly English, partly in Dutch. And to start with you, because you, Yanamar isn't a group of just two people. Yanamar is a movement. And Yanamar has a big message. And I like to... Can you tell the people what is the message that Yanamar spreads, and is it a worldwide message? So, thank you for the question. Thank you everybody for being here. Yes, the message of Yanamar is hope. Hope. The message of Yanamar is believing in ourselves and believe that we can handle and change this world. And then it's possible to have a better world and another world. So that's pretty much the message of Yanamar. Hope. Hope. And then, because Yanamar, you're from Senegal, and you raise awareness, raise hope in Senegal, but you want it to be worldwide. Exactly, because it doesn't make any sense if we trying to change things in our home country and then the rest is just still what it is. So it has to be something worldwide. That's why we need also the connection to be connected to the people from the rest of the world. Yeah. Thank you. Aquasi, kom er gezellig bij. Hey, Aquasi. Ja, kom, neem een stoel mee. Of gewoon, als je wil mag je hier op de bank zitten en dan sta ik hier. Vind ik gezellig, kan ik naar jullie kijken. Aquasi, kom zitten, kom gezellig zitten. Bring je ass over. Hebben we een stoel voor Ben? Bam. Over Aquasi. Dus ik kan weer gewoon zitten? Je mag hier. Nee, kijk. Ik ga dan staan, dan kan ik jullie zien, mooi. Of sta ik in je weg? Sta mooi hoor. Ja, dus het is nu compleet. Geef ze nog even een applausje hoor. Hoi. And I wanted to go to a small clip and then introduce my next question. One of our friends, Fadel Barrow, said to us, look guys, you have to do something. People respect you a lot. You have the street cred that you need to be one of the most important men in Senegal, and that's what you are. And in Yanamar, you also have Sophie, who is the communication strategist of the movement. Que nous nous sommes dit que c'est à nous jeunes de faire quelque chose et de ne rien attendre des autres. Avec le laxisme et de prendre notre destin en main. Beyond Kirgi, you also have Foumalad, you have Jenny Baghdad, and Simon. Yanamar symbolize a combination between activist and artist. We say, let's organize ourselves, let's create a movement. We have to stop talking about it via blogs or radio. And finally we ended up saying Yanamar. Yanamar, c'est l'expression d'un ras-le-bol. Chaque semaine presque, on organisait une manifestation. Et on donnait le micro à tout le monde. C'était pas un mouvement, par exemple, que Kilifeu était le leader ou Tchad ou Fadel. Tout le monde était leader. The movement started getting bigger. Then we did our first big meeting at Obelisk Square. We had like 10 times more people than we was expecting. And at that day, we knew that Senegalese youth was ready for change, was ready for revolution. Donc loolu la ñu ñëwoon wax ci gars yi l'essentiel mooy dans tous les combats on a vu les Yanamaristes, dans tous les combats on est présent, surtout su fekkee ne c'est citoyen, surtout c'est pour le peuple sénégalais. Et je doute que si ce n'était pas Kirgi, le mouvement aurait eu cette ampleur. Histoire bi wane que ne wane na ne magum 90 ans buy fen matul bacim réew. C'était la première fois que des artistes, des rappeurs viennent s'accaparer de l'espace public.
It's clearly to see that Yanamar as a movement has a strong message, a strong following. And you use hip-hop as a tool to spread this message. How did this come about? Yeah, because we think that hip hop could be in this ages like the main vehicle of a message, because it's worldwide well known, and then every country that you can go, you will find hip hop. Even in Saudi Arabia, you will find somebody with baggies and stuff like that. You know, so it's like the same community. And then at the beginning of the movement, we rely a lot on the crowd who follow each artist differently. So the people who believes in my band and then believes in Fumalad or Geely or some other bands in the movement, because they believe in our background, they believe in what we achieve as artists. Yeah, because these were already known artists. Exactly. As individuals or as a group, and then you guys came together. Exactly, and as you could see in the video, we also did what we call the mobile sound system. Yeah. All around the country, like spreading the message, and we even created what we call urban guerrilla poetry, which means because the former president was spontaneously say no to our garden. Yeah. So then we had to find out a way to deliver the message. So then we were doing what we call door by door, dalu dëkk bi. So and then they say no, Chat and Fumalad, you're not allowed to walk in the street. Okay. And then we had another option that was getting to the bus. Like I'm in the bus or in the tram. From, like, for example, I take the 19 tram, someone take the 80 tram, and then we were saying some verse in the tram to let people know, you are 18 years old, go register for the election, vote for everybody, but not for this president. Yeah. So, like, the whole country was like that, rappers in the bus to spread the message. So that's what we called urban guerrilla poetry. So we couldn't do that without hip-hop in a way. Nice. Good. That's very strong, because indeed people already know you, and it's about change, youth, and getting as many members as possible, because can everybody join Yanamar? Yeah, you don't need a card to be member. You don't need to sign any paper to be member. Yanamar we're fed up. You're fed up of something. You're fed up of being lazy, fatalistic, defeatist, somebody who just think that it's not gonna work. And then for us, the strongest message of Yanamar wasn't just against the president. It was against ourselves, how we behave in our country. The streets are not dirty. It's dirty because we throw our trash in the street. Yeah. Because I drink my coffee and I throw my cup of coffee in the street. Then I am the dirty one. So I have to clean myself to be able to clean the street. I don't pee in the street anymore. I'm not gonna get into a bus if it's already full. I will be on time. I will not accept corruption or bribe or those kind of stuff. Change your behavior. Try to be yourself a model to be in a better society. Because we live in a community in Senegal, in Africa pretty much, but to be in a community, you need a certain behavior to handle this community, because whatever impact on you, impact on the rest of the community. So it's about responsibility. Yeah. And speaking of impact, this question, if you can translate for Omar. Omar doesn't speak English that well. He does speak French, but my French is very bad. And Omar speaks Wolof, so you will translate Wolof. Definitely. And can you ask Omar, why did he join the movement Yanamar? What was it for him that he was fed up? I'm sorry, I am no speak English. Yes, sir. Wow, Yanamar boo gisee ma ñëw si yàgg naa déglu rap mais rapport yu Yanamar tey dañu ñëw wone loo xamante ni tey suñu population lu musul am mooy joxe seen live wàcc si télé bi ñu leen di dóor xam nga ñii ñu mënoon lañ ci rey ma toog xool ak sama expérience xam ne ni ñii war naa leen war a mun a apporter quelque chose ak sama expérience moi aussi xam nga si laa ñëwee dugg si Yanamar te ba mu si duggee aussi waaw gën na accélérer affaire yi quoi ok. So he's saying pretty much like, I joined the movement because these rappers that I was seeing on TVs and radio, I was fan of them. Yeah. And then saw them in the street fighting for my own interests, pushed me to say, no, they're not gonna like or love the country more than me. So I have to put my hand in this fight. So I have to join them no matter what. And then even if I have to die in there, I will go join them and then do this fight because it's for our own interest and the general interest. So that's what he said.
And what change did it bring for him, and what is he passing on with the spirit of Yanamar, because he has a Yanamar spirit? ak yaa mu ne lan la Y'en a marre changé si yow ak sa esprit lan nga fa def ci sa ok Y'en a marre changé na si lu bëri si man quoi def naa si Y'en a marre mais aussi Y'en a marre def na si man lu bëri parce que boo xoolee avant maa ngi doon dund loo xamante ni lu metti la woon quoi sama population di dund lu metti loo xamante ni da ngay bëgg a job doo job xam nga da ngay bëgg a am loo xamante ni da nga koy yóbbu sa xam nga sa biir gaale mais doo ko am si lépp si corruption boo xamante ni yow suñu njiit ñoom ñu yoroon suñu dëkk di dawal ay corruption boo duggee si police bi corruption la boo demee si xam nga xam nga si politiciens yi corruption ministères yi corruption la xam nga lépp nga koy gis affaire bi metti woon torop waaw ma ñëw dugg si Y'en a marre tey Y'en a marre changé na sama expérience ba nga xamante ni tey bu dee dorog laa doon jaay tey teg naa ko fële bu doon dama doon jënd loo xamante ni xam nga c'est illégal teg naa ko fële leneen ak leneen ak leneen ak samay xarit yoo xamante ni tey ñii ñoo ngi doon tëdd ay 20 ans ñii ay 10 ans tey sama expérience tax na tey ak Y'en a marre bi tax na ñoom ñëpp tey ñu bàyyi lépp lu ñu doon def concentré wu si Y'en a marre ba nga xamante ni tey Y'en a marre bu wootee bu ñu wàccee rek non dëkk bi dinañ xam ne ay nit wàcc nañ quoi ok. So he said that growing up in a neighborhood which is very rough, so no chance at all, because you grow up in a situation that there are many people in a little part of the city flooding every year. Kids don't go to school, so the only way to survive was to deal drugs in the street or to do some bad things like that. And I've done it. He did it. And then I was in jail several times because of that. But when Y'en a marre was created, I say, wow, this is my way. This is the movement that I have to bring my energy, this hunger, and then change. And then he pretty much, just to talk about him, he's one of the most important guy in the movement because of the area he's living there, but also the image. He's from, that was somebody that the parents of his neighborhood was saying, never hang out with him. But because of Y'en a marre now, when a kid is taken the wrong way, people are calling him to tell, hey, Sheikhu, please talk to these kids because he's taken the wrong way. He's like now kind of personality in his neighborhood. Even the mayor, before he takes some kind of decision, he asks him, what do you think about this decision? Because of what he learned in Y'en a marre, the experience he had. We give a lot of workshop, and then now he opened an agency of security and recruit some former prisoners and some former military. So they are really well organized, and because of the movement, he was able to do that. And then he used total change of mentality and message and real life. Exactly. Thanks. Can I get a love for that, please? And going to Zwartlicht. Willen jullie Engels, Nederlands, English? Waar je aan? Voor in Nederlands? Ja? Oké. We're going to do it a little bit in Dutch. I'll transfer it a little bit. No problem. Gaat het bij jullie ook meer dan om muziek alleen? Sowieso wel. Ja. Het gaat altijd om meer dan muziek. Maar hip-hop per definitie is muziek met een boodschap. Of het nou een negatieve of positieve boodschap is. Een rapper zegt altijd iets. Dus het gaat altijd om meer dan alleen muziek in hip-hop. Voelen jullie dan een beetje, jullie zijn een gevestigde naam in de scene, very well known. Voel je dan een beetje de verantwoordelijkheid dat jullie een bewuste boodschap naar de mainstream brengen? Dus positiveness en ook hoop? Of Persoonlijk, ik weet niet hoe zij erover denken, maar persoonlijk denk ik dat er een balans moet zijn tussen... kijk, hip-hop is geboren uit als feestmuziek ten eerste, gewoon beats. Daarna kwamen de rappers en die rappers hebben dan wat te zeggen of ze praten over hun omgeving. Maar ik vind dat er is plaats voor allebei. Plaats voor allebei. Do you agree? Disagree, Lee? Ja, I agree. En ik denk dat we naar Engels moeten, man. Het voelt fijner, want zij zijn een kleine minderheid. Ja. Anders, weet je? Let's do that. Well, dope. Let's do it in English. I want you guys to understand this. Yeah. What was the question? So the question was if they feel, they're well known, if they feel the responsibility to bring a conscious message to the world rights or the mainstream hip-hop scene, especially here in Holland.
Do you? I think Leroy put it. I think, yeah, I do. You do a bit, but you a bit. What is that bit? I think there's It's always, both ways. I think it's always a little, you're a little bit responsible for what you put out because Mhm. people look up to you. Like they see you as a big star, and if you put out the wrong message, people can pick it up and think like, just like Roland said, if you Mhm. put up a fake image, it's people, it will always let people down in some type of way. Yeah, so it's got to be honest. It's Yeah, you gotta be always real. got to be honest by yourself, and it's a medium you can use and can reach people with only the right way to like spread around the right message for people to understand the way of living and the feelings that you have, because hip hop is mostly like putting your feelings into writings and like delivering to the crowd. Something like that. And in comparison with Yanamar, it's clear that they have like artists and activists. Would you label yourself activist or involve yourself and your group? I'm more for artists. I think like our message is kind of like it's positive, and we are talking about the change here in this common day society. But right now, I'm not the one marching on the streets or collecting everybody to vote for the right person. But you do have a mic which you speak through, so you don't have to march the streets to resist. Yeah, right? of course. But I think what those guys are doing is like the total package of it. Like they are willing to sacrifice everything to make a change. To just live. Yeah, to just live. So I respect that to the fullest, and I cannot compare myself to them because they are the real activists. They really made a change there in Senegal. So calling myself an activist would like downgrade there. Yeah. Yeah, of course, if you compare the two, because it's different situations, but here it's not like everything here is roses. There you got stuff that you're not satisfied Yeah, of with, course. or that we need to talk about. Yeah, you have a voice that you speak with. And that's Yeah. what we do. We address it on our new album. If you want to hear the new album, Zwart Licht Bliksem is out now. Check it. And we address it on our newest album and on our first album and our second album and our third album. But the thing is like the things that those guys are doing are way more special. Let's talk about them. Not It's a about whole nother us, level. You know? It's a whole nother skill. It's a different It's skill. Not a nother ball thing. game. Okay, but then to bring it here in Holland, what is it that you like to reach with your art as Zwart Licht? What would you like to reach here? It would be beautiful if you could just educate different generations. The younger generation. The younger generation is always smarter than the current generation, because you learn more, you see more. That would be dope if you could do that. If you could educate, or if you could give some wisdoms or some jewels, some gems to the youth. Yeah, inspiring the youth. That's the most beautiful thing you can do with your music. Because the youth is always the future. And there is the comparison. And there I hear the same thing, because you also invest in the youth. You also invest in youth. And it's all about youth investing in that hope. So you plant the seed, tree. And then who knows? Could we be a part of Yanabar? Even though we're here? Last question. Is there there's no Yanamar division, membership, right? Or the UK division, or the Netherlands, or the Friesland division? You are part of Yanamar. Yeah. And even the crowd here are part of Yanamar, because it's a state of mind. I think the people who are here, they're already conscious about what are the emergencies. Thank so you. they're not the people crossing the street, passing by. No, they're here. Whoever is here is already aware about that. We need conscious message. So they're already Yanamar. So in an informal way. But to formalize it, yes, the purpose of this trip could make that happen in a platform. So we talked about this earlier. Yes, so I we're think gonna it's do that. something like behind scenes. So we will maybe see how we can connect ourselves and then figure out something to make it bigger. But I think personally, if I would live here in Holland, I have so many things to do, and maybe to go in the streets, because there are so many things for me to do. And I know they say a lot, because I'm listening to their album, and then the guys that I'm hanging with, they'll tell me what they are it's about? saying, Yeah. what it's about, what is the thing. I'm interesting, Yeah. because the flow is already nice. Yeah. The music are already on top. So So, it's the message. to yeah. get the message was my problem. So I kind of not like know that they could be me in there. I could be them here. So
There is this link. Yes. And I know it's very short. We have to wrap it up. But I would like to thank you so much. Can I get mad love for Yanamar and also for Zwart Licht? And indeed, check Bliksem, but also check out Yanamar has. There are tons of documentaries made about this guy. If you can't remember the name, just make a photo and then find it. Find the documentary. Get that spirit in you loose, and then let's grow together to that piece of hope. Yes? Thanks. Right. Okay. Jaco. Jennifer. Ja. Applaus voor onze MC van vanavond hier. Dankjewel. Dankjewel. Kom gauw eens terug. Ja, graag. Vond je het leuk in Leeuwarden? Ik vond het superleuk om hier te zijn. Mooi. Goed, Ja. jongens. We kunnen heel lang over hiphop praten, maar hiphop moeten we ook horen. Hiphop moeten we meemaken. Hiphop moeten we zien. Dus voor sommige mensen die de hele tijd naar binnen naar buiten liepen, naar binnen naar buiten, naar binnen buiten, naar binnen buiten, die ook nog nu een beetje buiten rondlopen. Het is nu tijd voor Rising Up van het Leeuwarden Collectief. Waar is de DJ? Waar is de DJ? We gaan luisteren naar een paar mensen uit Leeuwarden die gaan laten horen wat ze kunnen. Als je denkt, dat kan ik ook, spring gerust op het podium. De mic ligt hier. Kan ik ondertussen vertellen dat terwijl we even de DJ zoeken, volgende week gaat het over de Amerikaanse verkiezingen. We schakelen dan live met New York, want er zijn er net verkiezingen in Amerika geweest. We gaan dan live schakelen met New York. We doen een mini pubquiz met mooie prijzen. We hebben een aantal experts hier die met ons mee gaan kijken, want de dag daarvoor zijn de verkiezingen in Amerika geweest. Dat is volgende week. Amerika kiest. Is inmiddels de DJ gevonden? Nog geen DJ gevonden. Die deur is dicht. Daar is niemand meer. Rising Up Leeuwarden Collectief zou vanavond nog een open mic hebben. Ja, misschien is de DJ even plassen. Misschien is het een beetje zenuwachtig. Voordat de race gaat beginnen. En dan kan het. Oké. Zal ik Maar het we proberen? kunnen het wel even oplossen. Is er hier een beatboxer? Is hier nu een beatboxer die het goed kan? Waar is die? Is het zo maas? Is hier een beatboxer? Is hier iemand die gewoon a cappella zijn rhymes kan droppen? Ja, Die wel, het freestyle hoor ik. kan? Kom hier. Kom. Vergast, kom. Ja, DJ, nu moet je wachten ook. Yes. Oké. Jongens, Ja, hier is kijk, nog een hier, mic. hier. Ik heb meteen- Zolang oh, de DJ... fijn. Is dat de DJ? Hey, what's up? Oké. Net aan het plassen. Ik zei je toch? Oké, heel goed. We doen eerst even een stukje freestyle en dan gaan we naar de andere mensen van het Leeuwarden Collectief horen. Geef een beat. Applaus voor Quo, Vergast. Blijf staan, blijf staan. Blijf staan, blijf staan. Kom hier staan. Hallo, hallo, hallo. Geef beats, geef beats. Ja, doe maar jongens, pak het, neem het. Yeah. Ben we erop, deelt op wat we in de hersens vinden. Kinderen onderzieken zonder ziekje wat ze zelf maar sissen wollen. Eigen realiteit bevestigen wollen. Zitten nog net in een al te hege frequentie. Creativiteit spant de pannen nog net uit. Haren nog vast om wat we al weten. Verjitten is iepen te stellen voor naaie dingen. Yes, yes, Quo. Voor naaie dingen, en nu blijf ik wat verzinnen. Inderdaad, die a cappella waar je niet eens aan wil beginnen. Want ik kom hier sowieso wel tot bezinning. Net als baseball, vecht tot de 9e inning. Inderdaad, we chillen hier zo met Omroep Friesland. Inderdaad, en ik blijf wel groeien als een wietplant. 4 meter, 5 meter, hoe lang ben ik? Inderdaad, jij die stereotypen heb ik. Maar ik drop dit ding, want je weet ik chill in LWD. De freestyle fenomeen. Ik maak die Peking eens zo voor je, net als pizza met bolognese. Maar zo Nederlands als patat met mayonaise. Maar dit is multiculturaliteit in de samenleving. Inderdaad, Leeuwarden, laten we samen zweren. Doe dit voor de jonge en de oude generatie. Want inderdaad, die hiphop blijft de educatie. Recreatie, innovatie, pure informatie, pure concentratie. Check de observatie, big up naar no order. And now the people's here, all different, all equal. Don't drop the tears. Diving deep to reach what I want. Wish for a...
to accomplish, reach for fulfillment. When I speak, some get cognitive dissonance, so I'll keep calm. This song I've written before, but now the recording works in my core. I like to share and develop, but sometimes I get precise and create criticism. Am I this? Do I mean all I've said? Or whether just feelings, scrapping words and recordings when it's sensitive? Is this new life appearing from dreams? Hinduism, Buddhism, or another practice? Hopefully it's a light and giving you lessons for you to reach out to the world. Feel rewards when stepping over anxiety. Accept where I am and stand. This is important, man. Now I'm grounding and stabilizing. Life is a story of lessons. Setting no worries as a direction, cause all is one and I can be relaxing. Non-dualistics, what I choose and practice. One way to stand our ground, I forgive. Hopefully I'm seen as forgiveful reflections. The eye is a mirror of the soul. The soul reflects in the skin. And the world is as my mirror. And the world is as my mirror. New life. Yeah. Geef het op. Oké, zijn we hier klaar? Hebben we beats? Is ook de eerste van het Leeuwarden collectief daar. Grijp de mic. Oké, Quo, bedankt. Oké, let's get it on. Laten we maar eerst even beginnen Zet het met quo. de eerste. Zet het quo. Ik zeg je eerlijk, want ik ben zo hongerig, ik vind het heerlijk. Ik moet wel eenmaal op de microfoon spitten, ben een filosoof. Inderdaad, de hitte spitten, net als Arbidjan uit Amsterdam. Inderdaad, ik ken de generatie nog van Lange Frans. Dat zijn de beats, ja, daar lijken ze op soortgelijk. Ik doe mijn dingen en ik ben zeker echt niet voorbereid. In het Nederlands, Engels of Frans. Inderdaad, ik doe mijn dans, reason, bon chance, word up. Ik doe mijn ding, ja, je weet, zin voor zin. Big op naar de red, want je weet waar die beats al aan beginnen. Shit, ik blijf je zeker weten echt niet binnen. En dat is Skedel, wil je nog eens wat verzinnen? Want inderdaad, we droppen gekken. Er zijn er 3 Leeuwarders of Friesen met de poppenbladders. Check, ja. Hey, yo, iedereen, doe even je handen in de lucht. Laat zien dat je aanwezig bent. Handen in de lucht. What up, ja, check, 1, 2, ja, dit is de E.T. Ik doe dit voor de mensen boven, hoog in de sterren, blijf nog eens geloven. Rip naar mijn ma, naar mijn pa, naar de Klaas van Bekerveen. Iedereen die daar nu zit, space, damn, ik blijf nog steeds op dreef. Dit is wat ik doe, hiphop is niet wat ik opschreef. Dit is rechtstreeks vanuit mijn brein, spontaniteit. Ik laat het gewoon zijn vrije gang gaan. Ja, ik heb sowieso de baan. Het maakt niet uit, kerel, ik rap die shit nu met een traan. Veel gevoel, emotie is verborgen in de tekst. Ook al is dit zo super perfect, dit is imperfect. Want dit komt rechtstreeks uit mijn brein. Niks geschreven omdat de freestyle zo moet zijn. Rechtstreeks op nationale tv te zien. E.T., Skedel, Quo, de status is te zien. Damn. En ik hou gewoon mijn hoofd omhoog en loop niet oog in oog in met de dood. De loop van het pistool is zo gericht dat ik het sowieso bekoop. Ik geef me bloot, verkoop mijn ziel, mijn levensloop. Zo loop ik op de aarde. Je weet toch of geloof het niet, het maakt niet eens. Ik kan het ter plekke wel verklaren. Ik ben de Skedel, mijn hoofd is een rare. Ter plekke zet ik op de maat, gevaarlijke flows. Sowieso, je weet toch hoe het gaat. Impulsief met die ADHD. Weet niet eens hoe ik moet zetten op de tape. Maar freestyle impulsief en brengen verder hier op dreef. Open up, ja je weet hoe ik die flow verstop. Uit mijn hoofd kom ik doper dan de gemiddelde flower. Het maakt niet uit, ik breng het uit het hoofd. Zometeen kom ik op die open mic nog met een echter showtje. Dan heb ik wat voor jullie klaarstaan. En ik denk bij mezelf misschien wel cocky, maar het is aan, maat. Het is aan, maat. We blijven groeien net als schaamhaar. Spugen als een lama. Inderdaad, ik heb die skills, want dat is wat je wil. Hij floot wel lekkerder, maar ik erger me groen en geel. Net als een jas, ja, ik kom hier eerste klas. Inderdaad, de SCROC is zeker wel te pas. En dat is E.T. De 4 oog en de spleetoog. Geen stereotypen, maar je weet, ik heb die demo's. Ik heb mijn ego, ben egocentrisch. Streef naar perfectie, gebrek als de techniek. Damn it, inderdaad jongen, ik ben branded. Als dope D.O.D. man, we keep on slanging. Shit, zo bas ik hard. Inderdaad, samples die shit van Mozart. Of Figaro, inderdaad, ik heb mijn libido. Ik doe mijn ding dubio, chillen in de studio. Samen met de mensen, achter me, naast me. Baas boven blaas, we blijven je verbazen. Ik hou het levendig als Enschede en Deventer. Maar big up naar Friesland, Hoge Noorden. Yes, mensen achterin, kom vooral ook naar voren. Zodat we iedereen goed kunnen zien. Yes. Doen we nog wat? Gaan we nog één doen? Mensen, zijn jullie nog klaar voor een freestyle? Zijn jullie nog klaar voor meer raps dan?
Oké, deze beat is best wel apart. Maakt niet uit, deze gast is klaar voor de start. Ik kijk een beetje naar beneden, ben in de war. Want ik moet hem freestyle tegenhouden, net als Van der Sar. Maar dat maakt niet uit, ik breng hem verder. Die rappers komen decadent als vlekjes, maar ik breng het ter plekke echt wat echter. Schiet perfecte, loodrecht, ja, ik hoef geen waterpas voor wat ik zeg. Want dit zit op de maat, zoals het hoort. En je snapt niet hoe die man ter plekke uit het hoofd kan rijmen. Zwart licht, wit licht, het maakt niet uit, de zon schijnen. En overdrijven met mijn rijmen.